We zijn uiteindelijk op onze laatste bestemming aangekomen. Civitavecchia is een stad 70 kilometer ten noordwesten van Rome. De stad is vooral belangrijk vanwege zijn haven. Van hier vertrekken schepen naar verschillende internationale bestemmingen. Wij zijn aangemeerd dicht bij de lokale vissershaven. Deze haven heeft een natuurlijke afscherming en wordt gedomineerd door het Fort Michelangelo, dat nog steeds militaire kazerne is en men dus niet kan bezoeken. De Romeinen vermelden de plaats voor de eerste keer in het jaar 103 na Christus. Keizer Trajanus liet toen de haven van de stad aanleggen. De vestingsmuren, de fontein en heel wat oude gebouwen bestaan nog steeds. De urbanisatie heeft echter de bovenhand gekregen. De stad is vrijwel zeker gesticht door de Etrusken. De toegang tot het Nationaal Archeologisch Museum is gratis. Hier word je geconfronteerd met de rijke geschiedenis van de stad. Keramieken, borstbeelden en graftombes vind je er bij de Vleet. Spijtig is deze tentoonstelling voor buitenlanders niet al te overzichtelijk. Alle infopanelen zijn alleen in het Italiaans. Na dit cultureel bezoek richting centrum. Bij de brandweer kwamen we te weten dat het markt was. Ja. In het zuiden is het alle dagen markt en een drukje van je welste. Alhoewel, vandaag dus naar het volk kijken. De collega's van het lokale televisiestation waren er ook met minder fraaie gesprekken. Ja meneer, Italië is failliet. Och, laten we ons nog een opdrinken. We wandelen verder door de verlaten straten op zoek naar een typisch restaurant. Heel wat terrassen zijn echter leeg. Geen volk. Geen toeristen. Italië is werkelijk in nood. Indien nodig, kan je nog steeds tegen een papegaai babbelen. Na deze turbulente conversatie besluiten we om bij een lokale kunstenaar een bezoekje te brengen. Deze probeert ons in alle geuren en kleuren zijn werk en vooral zijn prijzen te verklaren. Ze vielen echter nogal tegen. Dus maar terug naar de boot. Uiteindelijk hebben we dan toch een typisch restaurantje gevonden. Arrivederci Italia, hopelijk tot in betere tijden.